Welkom bij Sport bij Nederweert 24, het sportprogramma van Nederweert. Vandaag hebben we in de studio Chesron Geuns en Roel Nabuurs, de hoogst trainende oefenmeesters uit de gemeente Nederweert. Met hen gaan we praten over het nieuwe voetbalseizoen. We gaan snel aan tafel. Chesron Geuns, Roel Nabuurs, welkom in de studio van Sport bij Nederweert 24. In dit laatste deel van trainers uit de gemeente Nederweert. Fijn dat jullie aan zijn kunnen schuiven. We gaan beginnen met de welbekende stellingen. Jullie mogen 1 keer passen. Chesron, we beginnen bij jou. Zaalvoetbal of veldvoetbal? Veldvoetbal. Roel Nabuurs of Mick Humbelet? Roel Nabuurs. Laar gaat zich wel of niet handhaven in de 4e divisie? Wel. De Arena of de Kuip? Arena. Sparta 18 gaat hoger of lager eindigen dan Merenveldia dit seizoen? Hoger. Als assistent in het betaalde voetbal werken of hoofdtrainer zijn bij een 4e of 3e divisionist? Hoofdtrainer. Rood-wit of blauw-wit? Blauw-wit. Kunstgras of echt gras? Echt gras. Wie gaat er verder komen in de Champions League? Ajax of PSV? PSV. En tot slot, wie is beter? Het duo Björn of Aaron Bastiaans of het duo Freek of Bram Meeuwissen? Aaron en Björn. Dankjewel. Roel. NWC of EFC? NWC. Dolberg of Weghorst? Weghorst. Uit eten of een avondje op de bank? Avond op de bank. Een wedstrijd in de Eredivisie bezoeken of een goede amateurwedstrijd bezoeken? Toch wel Eredivisie dan. Zelf sporten of naar de onder 19 van Laar gaan kijken? Zelf sporten. Wintersport of zomervakantie? Dit keer kies ik zomer. Vorig jaar ook gehad, hè? Assistent in het betaalde voetbal of hoofdtrainer bij een 2e divisionist? 2e divisionist. Ooit terugkeren bij RKSVO als trainer of niet terug naar de club waar ik ben opgegroeid? Mag 1 keer passen of niet? Mag 1 keer passen? Ja, dat past. Ja? Nederland wereldkampioen of een Nederlandse club de Champions League voetballen? Ja, Nederland wereldkampioen. Als trainer ben ik meer een people manager of een begenadigd tacticus? People manager. Dankjewel. Ja, heren, jullie zijn al een keer in de studio geweest. Ik denk dat de meeste mensen jullie wel kennen. Maar stel je voor de zekerheid nog een keer voor, zowel sportief als privé. Ik ben er bij jou, Chesron. Ik ben Chesron, 32 jaar ondertussen. Lang gevoetbald bij Ospol en ook bij NWC. Onder Roel nog. Een keer kampioen mogen worden met NWC. Een keer kampioen mogen worden met Ospol als trainer zijnde. Nu bij Sparta 18 werkzaam. En vorig jaar gepromoveerd. En ja, ik denk dat je dan ook moet benoemen dat ik ook al een keer ben gedegradeerd. Dus ik denk dat ik in de 4 jaar, 5 jaar dat ik nu trainer ben, alles al heb meegemaakt. Dus vol ervaring. Ik ben samen met Ines. Mooi om te benoemen dat ze gisteren zich geplaatst heeft voor het WK Triathlon. Dus ja, heel knap. En ja, wij hebben een huis gekocht. Binnenkort gaan wij samen in Ospel wonen. Dus bij deze Ines komt ook een uitzending? Wie weet, ik zal het straks eens vragen. We kunnen haar vragen. Tuurlijk. Goed zo. Roel. Ja, Roel Nabuurs, 46, dus al iets meer jaren op de teller dan Chesron. Als hobby ook voetbaltrainer al verschillende jaren. Toen ik 32 ben ik daarmee begonnen. Dus inmiddels al verschillende clubs getraind. In het dagelijks leven docent bij Fontes, een HBO-opleiding in de sport. Woon samen met Marika in Ospel. En
we sporten samen heel veel, maar nog niet het niveau van Ines. Dankjewel. Gerson, hoe is de promotie binnengekomen bij Sparta 18? Ik heb je vorig jaar 1 keer aan het werk gezien, daar hebben we het voor de uitzending over gehad. Heel even stoppen. Dan moet ik dadelijk even opnieuw met die vlog beginnen. Woon je in Ospel trouwens? Hoe lang? Ja. Ben jij weer te... Nee. Ik heb altijd in Ospel gewoond, op 2 jaar wel. Hebben we mee weer tegenover de kerk gewoond. Oké. In dat algemeen. Oh. Kun je weer met die vlog doen? Ja? Ja. Chesron, hoe is de promotie bij Sparta 18 binnengekomen? Ik vond het zelf een hele grote verrassing. Ik heb je 1 keer zien voetballen tegen RKVO. Ik vond het niet tweede klasse waardig, maar goed, gebaseerd op 1 wedstrijd. Vertel. Ja, het was zeker een doelstelling om voor promotie te spelen vorig jaar. Maar om daar daadwerkelijk ook tot het einde voor mee te doen, dat was al heel erg knap. En in die groep begon gewoon een heel erg groot geloof te groeien dat dat ook kon lukken. Omdat wij die laatste wedstrijden van het seizoen, op eentje na denk ik dan tegen Helden, toen was het helemaal niks. Maar toen was het van beide kanten niks. En in de na-competitie zelf goed voetbal lieten zien, terechte wedstrijden wonnen. Een beetje geluk hadden op sommige momenten, heb je ook nodig. Ja, en in de laatste wedstrijd gewoon RKSV compleet overklast hebben, denk ik. En er zit, zoals ik je voor de uitzending zei, heel veel talent in onze groep. En je moet altijd maar geluk hebben als dat even tegelijkertijd, als al die tandwieltjes fijn op elkaar aansluiten. En je hebt ook wedstrijden erbij dat het niet gebeurt. Maar ik moet zeggen, die jongens hebben, toen jij ze hebt gezien, was het begin van het seizoen. Die hebben enorm veel bijgeleerd daarna. Met name doordat ze gewoon aan elkaar heel veel weerstand geven op trainingen. Met wedstrijddagen die weerstand weer tegenkomen. En ja, die jongens zijn met velen onder de 20. Aangevuld met een aantal jongens die veel ervaring hebben in het eerste elftal. En echt dragende spelers zijn. Dat is een prachtige mix om mee te werken. En daarom waren we heel blij en ook wel een beetje verrast. En waarom koos je voor Sparta 18? Had je meer opties om bij clubs te beginnen? Of was Sparta 18 duidelijk eerste keuze toen je een telefoontje kreeg? Ik wist vrij vroeg dat ik ging stoppen bij Ospel. En toen heb ik 4 clubs aangeschreven. Dat waren eigenlijk allemaal wat grotere clubs in de regio. Omdat ik van mening ben dat het belangrijk is om een aanvoer vanuit de jeugd te kunnen hebben. En niet alleen maar te werken met jongens van buitenaf. Ik wil eigenlijk werken in een organisatie waar redelijk veel duurzaamheid is. Dus ik heb gekozen voor Sparta. Bij Hezen kwam een optie vrij. Bij Budel. En ik heb random lekker op laag geschreven die toen nog tweede klasse speelde. Omdat het natuurlijk het team is wat iedereen in de regio wil trainen. Dus ik ben vet jaloers op Roel. Nee, maar ik heb het heel goed naar mijn zin bij Sparta. En ik ben heel blij dat ze voor mij gekozen hebben. Ik was vorige week bij ZSV op bezoek. En die ploeg speelde vorig jaar boven in tweede klasse. Die hebben mij ook nog gebeld toen dat ik bij Sparta al getekend had. Maar ja, er is een verschil in de groep. En Sparta is enorm jong en is in de weg omhoog, denk ik. Waar ZSV een beetje in de weg omlaag is. En dan vind ik het wel mooi om als jonge trainer met zo'n groep mee te groeien. Een goede jeugd ook, hè? Zei je me vorig jaar? Ja, alleen is het grootste potentieel nu wel ook echt wel over naar de selectie. Dus met deze groep gaan wij wel de komende jaren wel veel draaien. Er zitten zeker nog talenten in de jeugd. Maar ja, de lichting die 2 jaar geleden 4e divisie speelde in de jeugd en waar in principe heel veel talent in zat, die is nou allemaal over naar de selectie. Duidelijk. Ja. Goed. Toen je tekende bij Laag, was het nog niet zeker dat ze zouden promoveren? Ben je er blij mee of had je liever een klasse lager getraind? Nee, ik ben blij mee. Die vraag heb ik heel veel gekregen. En toen we de eerste gesprekken bij Laren gingen, we hadden net even, we staan nu onderaan. Toen stonden ze ook onderaan. Ja. Dus in de gesprekken hebben we eigenlijk meer gesproken over dat het misschien weer tweede klasse zou zijn dan dat het eventueel 4e divisie zou worden. Maar ik ben blij dat 4e divisie is, A voor de groep. Omdat ze het verdienen, denk ik, op de manier zoals ze het ingevuld hebben. Zeker vorig seizoen vond ik het ook gewoon de best voetballende ploeg in die klasse. Dus op basis daarvan verdienen ze het. Maar uiteindelijk streeft iedere voetballer het hoogste na. Dus geweldig dat we 4e divisie mogen spelen. En we gaan er alles aan doen om ons
daarin te handhaven. En dat zal een pittige kluif worden. Alleen de ervaring die je opdoet nu met clubs waar je tegen speelt. De eerste wedstrijd was OJC Rosmalen bij ons op bezoek. Ik denk dat die gedacht hebben, dit is de trainingsaccommodatie waar we gaan spelen. Als je die accommodaties met elkaar vergelijkt, Baronie, dat soort clubs, als je daar mag spelen. En hopelijk ook nog dat we ons daarin kunnen handhaven tegen dat niveau, dan zou dat heel mooi zijn. Heb jij de diploma's om te mogen trainen in de 4e divisie? Ja, tot en met 2e divisie zelfs. Dus Kijk. Het kan nog hoger. Kan nog hoger. Had jij nog meer opties dan laag? Ja, alleen die zijn eigenlijk nooit echt ter sprake geweest. Wij hebben tegen Laar gespeeld met EFC. En eigenlijk in die week daarna is het contact gekomen vanuit Laar. En dat was voor mij eigenlijk een beetje wat Jasron aangeeft. Voor mij een ideale optie, dicht bij huis. Op een niveau waar ik toen niet van dacht dat het 4e divisie zou zijn, maar wel eerste klasse niveau. Dat vertrouwen had ik er echt wel in toen we tegen hun gespeeld hadden. En gewoon het voetbal zag van die ploeg, waar gewoon ook echt voetbalplezier uitstraalde. Dat was wel een ploeg waar ik graag trainer wilde zijn. Dus wat dat betreft zijn er wel contacten geweest, maar die heb ik eigenlijk zelf ook meteen afgekapt weer. En mijn volgende vraag was ook, is het genieten om Laar te zien spelen? Was het genieten om Laar te zien spelen vorig seizoen? Ondanks dat je met EFC tegen speelde? Wij hebben daar tegen gespeeld en we hebben veel wedstrijden verdiend wat we gekregen hebben. In Laar gingen we met 3 punten weg, wat echt veel te veel was. We werden gewoon eigenlijk weggespeeld de hele wedstrijd en we gingen met een 2-0 overwinning weg daar. En zo lopen wedstrijden soms. Maar uiteindelijk als je het voetbal van hun zag, we werden eigenlijk compleet overlopen. Zij misten de kansen en wij kregen denk ik 3 kansen en daar gingen er 2 van in. Ja. Dus, maar toen heb ik eerlijk gezegd wel genoten van het spel van Laren. Je kunt nog meer genieten als je zelf de wedstrijd wint natuurlijk. Dus dat hielp ook wel. Hè. Hoe is de voorbereiding verlopen? Al ben je nu natuurlijk al 3 competitiewedstrijden op weg. Ja. Je hebt er 1 gelijk gespeeld, de eerste tegen Rosmalen. De andere 2 heb je nip verloren. Ja. Veel kansen gemist hoor ik. Goed veldspel. Vertel eens, vanaf de voorbereiding tot gisteren. Ja, ik denk dat dat voor de groep een hele omschakeling is geweest. Die competitie begint gewoon een maand eerder dan de competitie van eerste klasse en lager. Dus qua vakantieplanning en zo was dat gewoon echt super moeilijk. We hebben ook bewust gekozen om in juni al een blok te trainen. Dus dan hebben we 2,5 weken getraind met een wedstrijd gespeeld. Eigenlijk vooral die fase gebruikt om de groep te leren kennen. Dat zij mij konden leren kennen. Dat we in ieder geval alle spelers in beeld hadden. Toen hebben we 3 weken echt vakantie gehouden. Omdat er toen echt gewoon de meeste spelers op vakantie waren. Dus toen zijn we 29 juli weer opgestart. En dan weet je dat je nog krap 4 weken hebt tot de eerste competitiewedstrijd. Ja, dat is gewoon kort als er nog steeds mensen invliegen en weer op vakantie gaan. En tot zelfs de eerste competitiewedstrijd waren er nog mensen van de vaste groep op vakantie. Dat is iets waar lopen wij tegenaan. En je ziet ploegen die al wat langer op dit niveau meedraaien. Daar weet de groep van dat het zo vroeg begint. Dus daar is het misschien iets soepeler. Maar ik hoor van heel veel trainers in deze klasse dat er ook gewoon spelers weg zijn. En dat is gewoon lastig. Het is gewoon een vroeg begin. En zeker met vakantieplanningen van spelers. Het zijn geen profspelers, dus ze hebben ook recht op vakantie. En daar loop je gewoon tegenaan. Maar als je kijkt naar de ploegen, dus je zegt zelf een Baronie, een Rosmalen en Achillesveen. Ik neem aan dat daar vergoedingen worden betaald. Ja. Jullie zegt men niet. Nee. Dan kun je ook niks eisen van de jongens. Nee, dat is het ook. En uiteindelijk, tuurlijk, je speelt wel in op van dat ze op een bepaald niveau willen spelen, dat dit soort dingen erbij horen. Maar als een speler niet anders kan of zijn vakantie boekt, dan hebben we ermee te dealen. Ja. Dan moet er iemand anders spelen, zo simpel is het. Maar je hebt wel terecht, net zoals een OJC en Achilles, die hebben contracten met spelers. Ja. Dus daar zullen dat soort afspraken wel wat makkelijker te maken zijn. Van, we hebben met elkaar afspraken, dus je vakantie plannen buiten deze periodes. Dat is een verschil, maar uiteindelijk ook de charme. Hè, ik heb liever zoiets dan dat je met contractspelers uiteindelijk aan de slag moet. Dus. En qua mutaties in de selectie? Ja, ik denk dat dat uniek is. Een situatie die natuurlijk bij hun ontstaan is dat ze 4 keer gepromoveerd zijn. Dus reken maar dat die spelers plat gebeld zijn van wil je bij ons komen spelen. Als ze dan dat commitment naar elkaar hebben om te zeggen van we kijken hoe ver we kunnen komen met deze groep. Ik denk dat dat een van de dingen is die mij ook het meest heeft aangesproken om voor Laar te kiezen. En dat je weet dat zo'n groep bij elkaar blijft, dat het een vriendengroep is en ook gewoon met z'n allen proberen om na te streven wat is het niveau waar we uiteindelijk uit kunnen komen. Zonder te betalen en gewoon voor de hobby te spelen en te kijken wat kunnen we bereiken. Misschien wel als enige ploeg denk ik in de 4e divisie niet? Die kans is groot, ja. Ik kan niet in de keuken bij andere teams kijken, maar van veel weet je wel dat er uiteindelijk betaald wordt. Dus volgens mij wel. Zijn er spelers bijgekomen?
Ja, er zijn wat nieuwe spelers aangesloten. Vooral ook wel voor aanvulling van laag 2. Een paar die het gewoon echt heel goed doen, die ook gewoon bij de groep van 1 nu aansluiten. Plus er zijn wat spelers bij die vorig jaar een laag 2 gespeeld hebben. Die nu weer hun kans zien natuurlijk om uiteindelijk daarin aan te sluiten. Dus wat dat betreft is de breedte van de groep denk ik iets breder geworden dan dat ze vorig jaar in de kern hadden. Maar niet met nieuwe spelers of zo. En Chesron, bij jou? Brian van Hoven, toch? Nee, die is bij Topos begonnen. Dus. Oké. Nou, ik las ergens laatst dat hij inderdaad... Nee, een paar keer meegetraind, maar echt maar 2 of 3 keer om zichzelf een beetje fit te houden. Ja. Maar er is geen sprake van geweest dat hij bij Laren ging spelen. Brian van Helmersport bedoel jij? Ja. Oké. Jij, Chesron? Sparta 18 mutaties in de selectie? Ja, best veel. De half tweede is gestopt. Of zijn lager gaan voetballen. Die hebben een vriendenteam opgericht. Dus die zijn niet verloren gegaan voor Sparta, maar wel voor de selectie. Dat zorgt dat we dit jaar met een wat krappere groep zitten. Er zijn weer 5 jongens bijgekomen van de jeugd. Die allemaal wel een plekje gaan vinden. En waarvan er ook zeker een paar al in aanmerking komen voor mijn groep. We hebben Tom Spreeuwberg erbij gekregen van Withorst. Die heeft daar vooral in de onder 23 gespeeld. Hij is nog niet helemaal fit. Hij is vorig jaar geblesseerd geweest. En ik hoop dat hij snel wat stappen kan maken. Want dan kan hij wel van meerwaarde zijn voor ons. En Danny Vullings, Thomas Lucas zijn gestopt. Danny was mijn aanvoerder. En was toch zeer belangrijk nog voor onze jonge groep vorig jaar. Maar zoals ik al zei, vooral veel jeugd. En daar gaan we gewoon lekker mee verder, zoals we vorig jaar ook gedaan hebben. Een bekerwedstrijd, eentje gewonnen, eentje verloren. Hoe is de rest van de voorbereiding gegaan? Goh, we zijn begonnen tegen Gemert onder 23. Een heel goed voetballende ploeg die op het hoogste niveau van Nederland speelt. In de onder 23 teams. Die wedstrijd hebben wij met 4-3 verloren. Maar lieten we bij Vlagen al prima voetbal zien. Ja, je weet hoe dat gaat in die eerste oefenwedstrijden. Dan mis je nog heel veel spelers. Heeft de tegenstander ook. Wij zijn aan het experimenteren met een ander systeem. Gewoon om te kijken of we iets anders kunnen bieden op het moment dat er iets niet loopt. En als het heel goed loopt, dan blijven we eraan vasthouden richting de competitie. Maar dat zien we nog wel. Dus daar gebruik je dat voor. En dan hebben we tegen ZSV 2 keer gespeeld. Eerst op dinsdag tegen geoefend. 0-1 verloren. Of 1-0 verloren. Dat was voor bij hun thuis. En vorige week 0-5 gewonnen. 2 totaal verschillende wedstrijden. Waarin we denk ik heel veel geleerd hebben van 5 dagen ervoor. Dus dat is ook het voordeel van zo'n jonge groep. Die pikken alles op. En dat zijn net stel sponsen. Dus dat is heel fijn. Die vrijdagtraining daartussen heeft 1 uur tot 1 uur en een kwartier geduurd. En dat was genoeg om op zondag een heel ander Sparta te laten zien. En afgelopen zondag, gisteren, hebben we verloren van DHW Schaik. Eerste klasser. Ja, dat is geen schande. Ja. Nee, die waren beter. Klaar. Goed, wat is het grote verschil tussen de 4e divisie? Je hebt nu 3 wedstrijden gespeeld. En de klasse waar je vorig seizoen trainde. Ik denk, en dat hebben we al ervaren in de eerste wedstrijd, dat het echt om de momenten gaat. Als je ergens even verslapt of er niet bij bent, dan zit hij tegen het net aan onze kant in dit geval. Ja, ik denk dat dat wel een verschil is. In de eerste klasse was dat ook al een verschil ten opzichte van de tweede klasse. Dat het echt wat meer om de momenten in wedstrijden gaat. Ja, nu zie je daar nog een stap bij. En tegenstanders hebben gewoon op elke plek ook gewoon een speler van een goed niveau. En dat betekent dat je gewoon 90 minuten echt bij de les moet zijn. En ja, dat hebben we de eerste 3 wedstrijden wel ervaren. Dat echt één moment van verslapping kan gewoon een doelpunt voor de tegenstander betekenen. Dus dan kun je prima voetballen, maar dan sta je aan het einde toch met 0 punten. Dus daar moeten we aan werken. Wedstrijden genoeg, toch? Ja, die zijn er genoeg inderdaad. Dus, Chesron, wat denk jij dat het grote verschil zal zijn tussen de 3e en 2e klasse? Als voetballer heb je het zelf ervaren. Maar nu als trainer? Een beetje wat Roel net al beschrijft over 2 niveaus hoger. Dat op iedere plek iemand staat die kan spelen en het tactisch niveau hoger is. Dat je ze niet zomaar overklast met een paar omzettingen. Dat je inderdaad 90 minuten bij de les moet zijn. Ja, het zijn allemaal een beetje standaard dingen. Het niveau is gewoon op iedere plek een beetje hoger. En ja, aan ons om daar de tegenstanders misschien wat in te verrassen. Mogelijk nu met een stukje nieuwe formatie. Zodat we ook de tegenstander weer stof tot nadenken geven. We hebben vorig jaar in onze klasse, in de 3e klasse, ook een paar goede tegenstanders gehad. Maar in principe speelde iedereen in hetzelfde systeem. En dat, behalve Ospel. Ja, klopt. En dat maakt het
dat maakte het wel makkelijk. Je hoefde daar niet echt tactisch mee bezig te zijn. En ik weet van die wedstrijd tegen Ospel, daar ben ik wel heel tactisch mee bezig geweest. En dat waren echt hoofdbrekens die ik daarvan kreeg. Dus ik denk dat als je dat... als je jezelf iets eigen kunt maken wat bijzonder is voor een ander team, dan kun je daar denk ik heel veel mee bereiken. Omdat je hebt maar 2 trainingsdagen voor een wedstrijd zitten. Dus je kunt daar niet zoveel op trainen als je bij een profclub zou kunnen. Ja. Dus vandaar dat we een beetje aan het experimenteren zijn. En ik hoop dat ik daarmee ook een aantal keer een tegenstander schaak kan zetten. Ja. Dat hoop ik. Ik wil er niet te veel over zeggen, want er luisteren ook mensen uit Nederweert naar natuurlijk. Juist. Ja. Heb jij ook 2 trainingsavonden of heb je er 3? Nee, 2. En uiteindelijk op ons niveau heeft eigenlijk iedereen 2 trainingsavonden. Ja. Dus dat verbaasde mij ook wel hoor. Ik had ook wel verwacht hoe hoger je komt, hoe meer het naar 3 trainingsavonden gaat. Maar op zich hebben we daar wel eens over gesproken. Om bijvoorbeeld in de week dat je thuis speelt ook op vrijdag nog te trainen. Alleen op dit moment is 2 voor de groep ook gewoon prima. Ja. Roel, je bent terug in de buurt van de plaats waar je woont. Je hoeft niet meer naar Eersel te rijden. Ik dacht trouwens dat je in Weert woonde, maar je woont gewoon in Ospel. Ja. Heb je nu meer tijd voor andere dingen? Ik weet niet zozeer of ik meer tijd heb, maar ik kan de tijd wel op een andere plek invullen. En die jaren dat ik in Eersel en bij Brabantia getraind heb, bleef ik na het werk in Eindhoven. Had ik daar iets uit de magnetron en dan ging ik door. Dus dan ging daar veel tijd verloren. Eigenlijk wachttijd. En dat is tijd die je nu thuis hebt, dus dat is wel vrije tijd. Alleen uiteindelijk niet dat ik daar hele andere dingen in ben gaan doen in die vrije tijd, maar het is gewoon lekker om thuis te zijn. Dan moet je toch eten. Ja, ook dat. Ja. En dan wordt het vers gemaakt. Hè, dus wat dat betreft is dat alleen voor maar je gemaakt of zelf maken? Ja, nee, altijd goed voor me gemaakt. Netjes. Chesron, zeg hem goed te doen, denk ik. Ja. Ben je wel nog veel in Ospel bij RKCO te vinden? Oh, te weinig eigenlijk. Ik ben er de laatste tijd helemaal niet zoveel meer geweest. Zevenum, wij trainen dinsdag, vrijdag. En wat ik wel leuk vind is dat op vrijdag toch ook al een beetje kantineactiviteit is daarna. Op zondag moet ik zeggen, daar valt nog wel wat te winnen, denk ik, voor ons als vereniging. Maar goed, 2 keer 25 minuten, heen en terug. Ja. Ik denk niet dat dat heel gek is om dat te doen. Ik vind het ook niet te veel, absoluut niet. En in Ospel te vinden, ja, ik zou graag meer in Ospel zijn, maar het komt er niet van, laat ik het zo zeggen. Druk. Ja, ik sport zelf ook nog graag, dus in de avonden dat ik niet aan het trainen ben, probeer ik te zoeken naar een invulling voor mijzelf om aan mijn beweging te komen. En het is er nog niet van gekomen om op een wedstrijddag nog even naar Ospel te wippen. Wat ik zeker wel van plan ben, want ik wil die jongens graag blijven zien. Ja. Wat is je doelstelling? Je eigen doelstelling? Ik ga ervan uit dat het handhaven is, maar kan er ook nog iets meer uitgehaald worden? Kampioen worden, hè, is de doelstelling. Hè. Altijd hoor. Altijd, hè. Je wil iedere wedstrijd winnen. Is het mogelijk? Dat weet ik niet. Ik heb echt geen enkel idee wat deze klasse gaat geven, want ik ken er gewoon bijna niks van. Meer Veldiana. Ja, die ploeg ken ik redelijk, maar daar heb ik ondertussen ook alweer 3 jaar niet meer tegen gespeeld. Dus ja, ik heb geen enkel idee. Ik denk dat Budel de topfavoriet gaat zijn. Verwacht ik. Ook als ik kijk naar de bekeruitslagen. Ik weet wat ze aan te pakken hebben, hoe groot de vereniging aan het worden is. Dus daar heb ik hoge verwachtingen van. Venlo's Boys heb ik hoge verwachtingen van. En in het zuiden ga ik het wel zien. Daar heb ik echt geen idee. Wij spelen tegen Sportclub 25 de eerste wedstrijd. Wat ik daar gehoord heb is dat ze veel spelers uit België hebben aangetrokken. Dat er best wel wat betaald wordt hier en daar. Ja goed, hetzelfde geldt voor ons als wat voor Laar geldt. Dat gaan wij niet doen. Dus we gaan wel zien wat wij daar met onze jeugd tegenover kunnen zetten. En ik heb tegen de jongens gezegd dat ik handhaven een negatieve term vind. Ik wil gewoon zo hoog mogelijk eindigen. En dan, Zie je het wel. ja, want anders dan ben je continu... Oh, we staan plek 10, yes. Goed gedaan. We staan plek 11, oh, niet goed gedaan. Ja. En we moeten nog maar afwachten wat de promotie-degradatieregeling dit jaar weer gaat zijn. Nog niet bekend? Ja, bij mij weten niet. En we horen ieder jaar dat de verzwaarde regeling eraf zal gaan. Maar bij de KNVB weet ze het zelf ook niet volgens mij. Dus, Joep Gommans zal het weten. Zullen we eens bellen? ja, dan... Die weet alles, toch? Wat dat betreft zeker, ja. Ja. Goed, bij jullie? Uiteindelijk bij ons is de handhaven denk ik niet zo'n negatieve term. Voor ons is maar 1 doel. Als we ons volgend jaar weer in de 4e divisie mogen meten, dan is dat denk ik voor ons een topprestatie. Weet jij hoeveel ploegen eruit kunnen gaan? Ik ga even op dit niveau vanuit dat gewoon hetzelfde blijft. Dus 2 rechtstreeks, 2 die na competitie gaan spelen.
En ik heb het ook niet voor de 100% zeker, maar volgens mij is het op dit niveau al jaren hetzelfde. Ja. Dus, En 16 teams. En wat kan je zeggen over de organisatie van de club? Laar barst een beetje uit zijn voegen als ik het zo hoor. ja, op zich ook niet gek als je Nee. 4 jaar geleden 4e klasse speelde en je krijgt nu 4e divisieclubs op bezoek. Ja. Ja, dan uiteindelijk zeggen we wel eens vaker als we op de club zijn dat het niveau van de spelers sneller is gegroeid dan het niveau van de Ja. club heeft kunnen meegroeien. En dat is ook heel logisch. En mensen die ermee bezig zijn, die werken er super hard voor, steken er hartstikke veel energie in. Alleen ja, de accommodatie vraagt iets als je op dit niveau gaat spelen. Ze zijn bezig met tribunes om dat te realiseren. Een bestuurskamer die ze helemaal vernieuwd hebben. Alleen je moet even goed nog dat kleine wenteltrapje op. Ja. Ja, als clubs komen als OJC of Achilles, ja, die kijken hun ogen uit van wat voor accommodatie is dit. En wij zijn blij met het veld wat er ligt en er wordt gesproeid en alles wordt eraan gedaan om het niveau aan te tikken. Alleen ja, daar zitten gewoon een aantal dingen in waar je van denkt van nou, voor een 4e divisieclub zal dit wel geregeld zijn, wat gewoon nog moeilijk is. Moeten jullie iets van de KNVB? Organisatorisch? Ja, er worden wat veiligheidseisen gevraagd, maar die zijn niet super bijzonder, zodat er heel veel aangepast moet worden aan de accommodatie. Dingen waar je tegenaan loopt, je hebt altijd 3 officials, dus je moet een groter kleedlokaal voor de officials regelen. Nou, dat zijn dingen die zijn op te vangen, alleen er zijn gewoon wat dingen. We spelen zaterdag uit naar Leerdam op zaterdagmiddag, dus ja, fijn als we met een bus kunnen gaan, maar dat zijn ze bij Laar tot nu toe niet gewend. Ja. Dus spelers zijn aan de slag geweest om sponsoren te zoeken, om uiteindelijk voor de 10 verre uitwedstrijden een bus te regelen. Nou, dat is gelukt. En dat is mooi dat de groep daar zelf initiatief in neemt. Heeft wel iets, hè, toch? Ja, zeker. Ja. Zeker. Maar uiteindelijk daar zie je wel dat je achterloopt ten opzichte van andere clubs. Ja. Dus, maar dat is in de organisatie, dat wil niet zeggen dat het op het veld Ja. ook achterloopt. Dus wat dat betreft is dat om ons om te laten zien dat we op dat niveau mee kunnen. Je gaf net al aan, of je had het over spelers van 2. Ik heb zelf vorig jaar de onder 19 van jullie gefloten. Zonder heel negatief te zijn. Ik vond niet dat er heel veel talent in stond die meteen met jullie op divisieniveau mee kan. Hoe is die aansluiting van 2 en de jeugd? Ja, van 2 is dat prima. Die spelen reserve hoofdklasse. En ook dat is nog een hele stap naar 4e divisie. Maar de bovenkant van 2 en de onderkant van 1, die trainen ook regelmatig in groepen wel samen. Dus dat proberen we gewoon zo dicht mogelijk bij elkaar te krijgen. Ja, wat super moeilijk is. En het niveau van de onder 19 is niet dat daar jongens bij zitten die in 1 keer de 4e divisie kunnen aantikken. Dat wordt ook gewoon steeds moeilijker. En dat zal straks ook voor Laar zeker de uitdaging zijn als deze groep gaat afzwaaien. Ja, wat is er dan zeg maar om dit niveau over te nemen? En is dat er of moet je dan als club de consequenties inzien en dat het weer terugvalt naar een wat lager niveau? Ja, dat zal een beleidskeuze zijn van Laar. Waar ze heel duidelijk aangeven, we betalen niet. Dus ja, dan zal er of iets moeten komen aanwaaien wat heel graag op dit niveau wil spelen zonder dat daar centen bij komen kijken. Ja, of je moet terug straks. En is jou gevraagd om er ook over mee te denken? Want ik ken jou als een persoon die niet alleen naar het eerste elftal kijkt, die altijd meedenkt met de rest van de vereniging. Ja, zeker. Dit zijn dingen en daar hoeven we nu nog niks over te besluiten. Maar die gesprekken, daar hebben we het wel over. Wat zijn dan opties en hoe wil je dat zelf invullen? En uiteindelijk denk ik wat ik net zei, je moet zo dicht mogelijk bij het DNA van je club blijven. Dus daar moet je ook geen rare keuzes in gaan maken. En dan kijken hoe lang dat je dit kunt volhouden en wat komt er uit de regio. Misschien die zeggen van ik wil heel graag op 4e divisie, eerste klasse niveau spelen. Zonder dat ik daar geld voor hoef. Nou, dan zou dat een prima aanvulling kunnen zijn. En heb jij voor 1 jaar getekend of voor meerdere jaren? Nee, voor 1 jaar. Oké. Ja. Eigenlijk altijd voor 1 jaar. Ja. Ik denk dat voor mij is dat iets, ik denk van als we na een jaar evalueren en we zijn allebei dik tevreden, dan schudden we elkaar de hand, dan doen we nog een jaar erbij. Als je voor 2 jaar, dan zit je misschien na een jaar dat je denkt van, of van de andere kant, dat de club denkt van, we hebben wel 2 jaar, maar... Eigenlijk niet. Ja, dus wat mij betreft is 1 jaar gewoon prima. En nogmaals, als we tevreden zijn, dan kunnen we ook snel een jaar verder. Je hebt voor 2 jaar getekend, toch? Zeg ik dat goed? We een optie, ja, we hebben mondeling eigenlijk afgesproken om inderdaad 3 jaar zeker vol te gaan maken. Dat is eigenlijk van mijzelf uitgekomen, omdat ik er dusdanig veel vertrouwen in had en dusdanig graag voor Sparta werk, dat ik vorig jaar heb gezegd van ik wil dat laten blijken door eigenlijk aan te geven dat ik nog zeker 2 jaar wilde blijven. En we hebben afgestemd dat gewoon voor dit jaar alles financieel geregeld is, maar in principe voor volgend seizoen staat alles al uitgetekend. We hoeven alleen nog maar het paraafje ervoor te zetten. Met een kampioensbonus, neem ik aan. Ja, dat heb ik slecht geregeld vorige keer. Ja.
Tot welke klasse mag jij trainen, Chesron? Tot en met de tweede. Dus dan mag je, als zoiets ooit zou lukken, dan mag je een keer een dispensatiejaar doen. Maar dan moet Roel weer opstaan, denk ik. Hè? Heren, wanneer is het seizoen voor jullie geslaagd? Chesron, jij? Ja, dat is een beetje wat alle trainers zeggen, denk ik. Maar voor mij, als ik zie dat die jongens weer veel groei hebben doorgemaakt. En dan past daar vanzelf een geschikte positie op de ranglijst bij, denk ik. En als wij veel gaan groeien dit jaar, gaan wij zeker niet degraderen. Dat geloof ik niet. Gaan we ook niet ik denk wel dat er genoeg kwaliteit in de groep zit om ons te handhaven. En dan hoop ik zelfs dat er misschien nog net wat meer uitkomt dan dat. Als je een beetje in een lekkere flow zit een aantal wedstrijden, dan moeten wij echt wel hier en daar onze punten gaan halen. En dat laten we denk ik nu in de voorbereiding al zien dat we daar naartoe aan het werken zijn. Dat die jongens ook niet tevreden zijn met, lekker gepromoveerd. Dit jaar is een bonusjaar. En volgend jaar derde klasse, so be it. Nee, zo zitten we niet in elkaar. We willen hier een standaard van gaan maken. En dat kunnen we alleen maar doen door de groep te laten groeien. En dan komt het resultaat vanzelf. Ik wil je geen woorden in de mond leggen, Chesron, maar als ik je zo hoor praten, denk je dat je het niveau van Merenveldia van vorig jaar kan aantikken? Middenmoot, misschien iets erboven? Dat hoop ik, ja. Kijk, ik denk dat er bij Merenveldia misschien al iets meer ervaring in die groep zit. Je had het net over de jongens van Bastiaans. Ja. Die hebben allebei hoger gespeeld. Die zijn allebei al wat meer gevorderd in de leeftijd dan veel jongens bij mij. Jasper, inderdaad. Maar goed, misschien is het voor Merenveldia wel hun top. En is het voor deze jongens die via de divisie in de jeugd hebben gevoetbald, helemaal niet hun top. Waar ze blauw-geel over de knie legden en weet ik veel wat voor andere goede amateurclubs. Ja, ik wil het wel zien. En ik weet niet tot waar het plafond van die gasten reikt. En ja, dat is een leuke ontdekkingsreis, denk ik. En daarom kan ik je ook niet zeggen of dat op plek 10 of plek 3 is dit jaar. Ik zie het wel. Ja. Maar dat we er vol voor gaan, dat zullen we ze laten weten. En we gaan niet iedere wedstrijd met 11 man achter de bal staan om vervolgens te hopen dat we er 0 tegen krijgen. En dat we in ieder geval een puntje eruit halen. Dat is precies wat Roel net zegt. Dat is niet het DNA van onze spelers. Dus we gaan er weer vol voor en we zien het wel. Roel, bij jou? Wat is jouw seizoen geslaagd? Uiteindelijk als je het aan het resultaat hangt, dat is voor ons handhaven in de 4e divisie. Maar eigenlijk wat Chesron aangeeft, dat vind ik ook belangrijk. Dat we het spel kunnen spelen waar laag de laatste jaren onbekend staat. Het voetballen, het plezier wat er afstraalt, het snelle combineren, zorgen dat je dominant bent. En dat zal niet de hele wedstrijden lukken, maar als ik kijk de 3 wedstrijden die we tot nu toe gespeeld hebben, we gewoon prima meegedaan in de wedstrijden. Alleen ja, het gaat echt om die momenten. En volgens mij is dat de stap die we moeten maken om gewoon 90 minuten lang geconcentreerd te zijn, het niveau te halen wat we kunnen halen. En dan gaan er hopelijk punten bij komen. En het eindresultaat, als dat handhaven is, dat heel mooi, maar wel met het spel wat we kunnen en wat we willen spelen. Heb je iets veranderd in de speelwijze? In principe niet, alleen je merkt nu, vorig jaar en de jaren daarvoor hebben ze altijd op de helft van de tegenstander gespeeld. Ja, dat is nu wat moeilijker, dus uiteindelijk zie je wel dat daar vooral de leerwinst in deze groep zit om wat moet ik doen als ik die bal niet heb en hoe kunnen we uiteindelijk zorgen dat we zoveel mogelijk doelpunten voorkomen. Dus daar zijn we tot nu toe eigenlijk ook bijna alle tijd die we getraind hebben met dat onderwerp bezig geweest. Ja. Ik zie op Instagram de filmpjes van jullie cameraman dat jullie heel veel kansen hebben gemist. Dan lijkt het dat jullie in grote gedeeltes van wedstrijden in ieder geval de overhand hebben. Is dat ook zo? Of is het gelijkwaardig? Ja, wel gelijkwaardig. Tegen OJC was gewoon echt een gelijkwaardige wedstrijd in het spelbeeld. Alleen wij kregen de kansen en zij kregen er echt heel beperkt qua kansen. Dus die wedstrijd, gevoelsmatig hadden we die moeten winnen. We liepen met 0-0 de kleedkamer in. Dan denk je tegen OJC een eerste wedstrijd een punt, prima. Alleen als je in de kleedkamer keek, zag je genoeg. Dat iedereen teleurgesteld dat we die wedstrijd niet gewoon gewonnen hadden. Tegen Mierlo, ik moet zeggen, de eerste helft echt onder ons niveau, denk ik. Terecht dat we de eerste helft ook achter stonden. De tweede helft kwamen we wel terug. Alleen dan merk je dat het te laat was, dat je achter de feiten aanloopt. Hè. En de tegenstander gaat wat verder terug. Je moet risico's nemen, dus achter gaat het wat meer open. En gisteren moet ik zeggen, de eerste 15 minuten hadden we het gewoon heel moeilijk met een Baronie wat ons meteen bij de keel greep. Daar kwamen we een 1-0 achterstand, een beetje dezelfde situatie als tegen Mierlo. Ja, daarna hebben we wel gewoon de wedstrijd gecontroleerd, vind ik. Kansen gehad, alleen dan komt het verschil. Wij kregen kansen en uiteindelijk zij maken de 2-0. Ja, toen moesten we ook wat meer risico's nemen. Kwamen we terug tot 2-1. Ja, in een situatie dat het achter te ver open lag, maken zij 3-1. Toen was het gebeurd. Ja, toen was het gebeurd.
Dus wat vertrouwen geeft is het spelbeeld. We hebben gewoon echt meegevoetbald, ook de manier waarop Laar kan spelen. Alleen ja, je merkt dat de tegenstander ook gewoon kwaliteit heeft om af en toe die kansen die ze krijgen af te maken. En naar dat niveau moeten wij ook toe. Maar goed, als je dat OJC nu 4 punten heeft, hadden jullie ook kunnen hebben. Ja, absoluut. Had je in de middenmoot erbij gestaan. Ja, zeker, dat is het. En dat moet je ook proberen zo snel mogelijk daar aan te pikken. Als je een keer een wedstrijd kunt winnen, dan sta je weer in de middenmoot. Zo snel gaat het nu. Alleen hoe langer dat duurt, hoe groter dat verschil wordt. Dus het is gewoon zaak om aan te pikken nu. Ja. Wat hebben jullie aanstaande zondag? Zaterdagmiddag LRC in Leerdam. Ah, dat zei je, ja. En jij, Jasron, bekerwedstrijd tegen? Wij mogen thuis tegen SV Deurne spelen nu. Dus ZSV hebben we al gehad en SV Deurne ligt er tegenaan. Wordt ook een mooie meting, denk ik, tegen de eerste klas. Dat was 1 en 2 gaan door, hè? Ja, dus we moeten winnen zondag. Ja. Want ik denk dat DAW van ZSV gaat winnen. Dus dan moeten wij ook winnen. Maar goed, we hebben 26 competitiewedstrijden. En voor de smalle selectie die wij hebben, is dat misschien wel voldoende. Ja. Dat betekent niet dat wij hem zondag uit de broek laten hangen. Hè? En jullie rol, jullie bekeravontuur? Ja, dat begint pas als zij klaar zijn. Ja. Dus als er geloot wordt, dan gaan wij ook mee in de loting. Mooi. Heren, willen jullie nog eens op terugkomen of iets toevoegen aan deze uitzending? Je had toch altijd nog ja-nee stellen? Die gaan komen, ja, zeker. Okay. Zeker. Zeker. Oh, een mooi bruggetje, hè? Ja, dankjewel. Ja. Dankjewel. Bij jou beginnen we weer? Ja, dat mag. Mag voor 1 keer passen. Merenfeldia gaat meedoen om promotie naar de eerste klasse. Nee. Dat is duidelijk. Ja, daar geloof ik niet in. Maar Budel wel. Ja, dat denk ik wel. Ja, vorig jaar 2e, Merenfeldia 7e, toch? 7e weet ik niet precies, maar... Ja, ongeveer ergens. Mijn moeder is mijn grootste fan. Ja. John Heitinga. Alsjeblieft niet. Ik vind mezelf een goede scheidsrechter. Nee. Ik ga veel te veel het gesprek aan met alle spelers. Merenfeldia zeggen ze van wel, hoor. Oké. Nou, dat vind ik fijn om te horen. Ik heb 1 keer een wedstrijd van de lagere elftal gefloten, volgens mij. Ja, dat klopt. Ja. Nou, leuk. Met Mick Humlet heeft RKSVO een goede keuze gemaakt als mijn opvolger. Ja. Oom Hans Minte zal nu vaker een wedstrijd van RKSVO laten schieten om naar Sparta 18 te komen kijken. Misschien, ja. Kan. Pas, weet ik niet. De kinderen op school lopen met me weg als leraar. Liepen, ja. Ben je gestopt als leraar? Nee, ik zit op een nieuwe school. En daar moet je een nieuw plekje weer verwerven. Ja, klopt. Dus ja, op je Verta wel. En nu op Philips van Hoorn moeten we weer een nieuwe plek... Met collega van Mick? Ja, tegenwoordig wel, ja. Dus we hebben het veel over voetbal. Leuk. Ooit keer ik terug als trainer van RKSVO? 1. Nee, dat denk ik niet. Nee. En tot slot, maar die heb je straks al beantwoord eigenlijk. Ook na komend seizoen ben ik actief als trainer van Sparta 18. Ja, hoop ik wel. Ja. Dankjewel. Goed. Mijn ouders zijn mijn grootste fans. Ja. Alcohol? Nee. Zaalvoetbal mag als je bij een 3e divisionist speelt. Ja, ook als je bij een 4e divisieclub speelt hoor. Maar, Geen probleem? Nee. Ik denk zelfs dat het goed is. Als ze er maar goed mee omgaan. Als ze geblesseerd zijn, moeten ze uit de zaal blijven. Maar anders is het weer een trainingsmoment erbij. Ja. Prima. PSV wordt met gemak kampioen. Nee. Wie dan? Ja, PSV wel, maar niet met gemak. Oké. Wat Paluzo heeft neergezet bij SV Laar is uniek te noemen. Ja, absoluut. Ik ben blij dat ik dichter bij huis ben kunnen gaan trainen. Ja. Tijdens de zomerstop ben ik chagrijnig omdat er geen voetballen is. Nee. Hans van den Boom is de ideale voorzitter van RKSVO. Ja, zeker. Ik kijk al het voetballen voor zover mogelijk op tv. Nee. Tot slot, ik blijf minimaal 2 seizoenen trainer van SV Laar. Dat hoop ik wel. Weinig moeilijke stellingen, Rick. Ja. Ja, jullie hebben er al... En een scherpe van jou. Jullie hebben er al 20 gehad, hè, de vorige uitzendingen. Dus ja, het is moeilijk om nieuwe te verzinnen. Ja. Maar die zijn wij alweer vergeten, hoor. Oké. Volgende keer dan, goed? Ja, wie weet. Dankjewel, heren. Ja. Succes aankomend seizoen.
Dank je. Beide handhaven, al is het een lelijk woord voor jou. En hopelijk tot de volgende keer. Het zou wel mooi zijn als het lukt hoor. Maar als je het hele seizoen bezig bent met de handhaven, is het gewoon negatief vind ik. We gaan wel zien wat eruit komt. Kijk, Ja. zijn we daarmee aan. Goed, dankjewel.